De van hout maken kades in het veengebied binnen zo'n 40 jaar online. Ingroeven en bedobben in een dik van veen. Ze moeten ervoor zorgen dat het water in de heeste gebieden van het veen net voortdringt. Want dat zorgt ervoor dat het veen uitdroegt. Maar de dieken verzakje en de houten kades komen boven de groen. Ze verrotje en vallen om. Boven dat valt er viesten te min water en dus dreigt het een regelrechte ramp. Afgelopen zomer hebben we natuurlijk 3-4 maanden geen druppel regen gehad. En wanneer je het peilbeheer moeilijk kunt beheren en regenwaterafhankelijk hoogveen hebt, zakken die pijlen ineens ontzettend naar beneden. En dat heeft ook wel ermee te maken gehad dat we nu alarmcode hebben. We zitten met extremen. En die extremen worden volgens mij ook alleen maar groter. Staatsbosbeheer begint deze week al met het opknappen van de kades die er het slimst ontdaan binnen. Die stikken worden met folie en veen bedekt om het lekker te keren. Het gaat uiteindelijk om maar liefst 80 kilometer kade die het vervangen worden moet. Daar is een goed uitwerken plan voor nodig dat er zo gauw als mogelijk komen moet. We zitten te denken aan zand. Zand is de beste optie. Is het minst kwetsbaar. Maar ja, wel heel kostbaar. Ja, want dat yield, dat is ook een factor. Wat kost het dit om dit alweer weer op te knappen? Heb je een idee? Ja, dat kunnen we heel moeilijk inschatten. Een 80 kilometer kade in een terrein waar je bijna niet kan komen. Ja, daar moet echt een zorgvuldig onderzoek naar gedaan worden en een plan voor gemaakt worden. Wat er net vlug ingrepen wordt, verdwijnt er net alleen nog een uniek gebied. Er komt ook 5 megaton aan CO2 vrij. En dat betekent een dubbele ramp voor natuur en milieu.